Duidelijk, ja. Dat is echt zo. Ja. Lief vastelavond, Goed geluid. van de streek. En hij is er aan voor de allerlaatste keer. Hij op de wagen staat met Odin ten eerste. En die tweede hoe is het heen? Maastricht, wat wordt het fantastisch. Wat hebben we een ontzettende chique vastelavond van mij beleven. Ik dank u dafür. Geer, wat geweldig. Geer heeft de vastelavond gemaakt. Dankzij u is mijn heertje 2 keer zo goed. Ik zit u. Wie geeft Maastricht neer in mijn hart. Ik hou van u. Ik hou van Maastricht. Ik hou van de Maastrichter vastelavond. Lang leven Maastricht. Lang leven Maastricht. Ein ganzes Jahr. Maar is dat nu een oer en aandacht voor Jean Lambrix en het Maastrichts volkslied. Weer een gasje opteren. Ja. Ik had die mechanetje. Lang leven de Maastrichter vastelavond. Ja. Hoezee, hoezee, hoezee. Ja, geweldig. Het is een hoege lastige. Faites photo quand elle descend. Onze eerste zal nu zijn prinsenkap moeten inleveren met de president van de Maastrichter vastelavond hier, Henk de Jong. Dag eerste stapster. En er is nu een moment aangekomen om die schoenkrallen van zijn hoerengratie uit te zien.